your money, get yourself in the town. Lonely town needs you now. Sailor, when the stage went wild. There's a town full of girls who can do with a smile. Ja, hartstikke mooi. Ja, het zien op het scootje, ja, ik vind het zelf grandieus natuurlijk. Het is net de eerste keer, maar ja, de wien weer er een beetje net, maar ach, daarom is het zien wel mooi. Ja, dat is net te vergelijken. Nee. Een valk, ja, dat is samen om in de wien. En ja, dit gaat volle langzamer in. Ja, Delmeer. Ja, we zijn meer op het mentale vlak bezig. Aha. Alleen die goudgele rakker, die is er nog net bij me. De goudgele rakker? I'll be sitting in the evening come, watching the ships roll in. Jacob, dus de Frederik nog wat aan sport? Alleen een ziel? Alleen een ziel? Ja, ik ziel alleen. Oké. En ziel, heeft zelf nog een zielskip? Nou, ik ziel straks in het boordje van mijn huid, wat mijn huid dan restaureert. Oké. Dat is een Lietse BM. Ah, oké. Zielen is voor Els niet hetzelfde. Altijd nog een lietsboordje is en een grittenboord. Maar hij zegt ook rustig blijven. En ik denk dat Jacob dat wel is. En ja, je moet je onpassen aan de omstandigheden. En nou, op laatst hebben we nog een mooie ziel geweest eigenlijk. En in het begin wie even wat hem niet net zo volle wien. Ja, en dat zei je een wedstrijd ook. Je had net voor het seizoen. Jacob, je het vergoud. Hij probeert het. Ja, zeker. Ja, nou, hartstikke mooi. Ja, fijn. En bedankt. En succes straks. Ja, ik hoop dat het open bedoel. Ja, dat is gewoon goed. Zeker trainen nog en dan is je aan. Daarom. Ja, komt helemaal goed. Oké. Lekker genieten. Goeie simmer. Wij genieten sowieso. Wie het om met Jacob een paard te wezen? Ja, leuk. Gezellig, ja. Wist het leuk? Ja, hij had wel humor, dus we luisteren wel eens even zo nou en dan. En we hebben noffelijke dingen doen en ook praktische dingen, hè, met inzamelen van textiel. Textielscheiden is goed voor het milieu en voor de Special Olympics. Zo is dat. Ja, mooi toch? En naar de squallen. Naar die squallen inderdaad. Textielinzamel is dus belangrijk voor een goed milieu en belangrijk voor de Special Olympics. Oh! Nou, met duizenden, met het valkje. Dus, Dank je het best, Jacob? Ja, dit niet. We hebben een druk programma, maar het is zeker de moeite waard. Ja. Absoluut. Let yourself go.